belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De extra meldt vandaag dat de partij MFK Shelton Hato heeft voorgedragen als nieuwe minister van Justitie. Lange tijd leek het erop dat Eduard Braam de nieuwe minister van Justitie zou worden, maar daar heeft de rechter een stokje voor gestoken. Sinds het aantreden van het kabinet Pisas is Gilmar Pik Pisas ook minister van Justitie. Maar nu komt daar dus naar alle waarschijnlijkheid verandering in. Shelton Hato is werkzaam bij advocatenkantoor Soliana, Bonaparte en Aardenburg. Daar werkt hij sinds 2016. Hij studeerde rechten aan de Erasmus Universiteit in Nederland. De 22-jarige Nederlander De Jong heeft de afgelopen 2 weken vastgezeten. Hij is aangehouden omdat hij op 4 februari tijdens een vlucht van Amsterdam naar Curaçao ruzie maakte in een KLM-vliegtuig. Hij viel verschillende familieleden aan en ook een personeelslid van het KLM. Daarom mag hij de komende 5 jaar niet meer bij de KLM in een vliegtuig stappen. Hij is veroordeeld tot 6 weken gevangenisstraf, waarvan 4 voorwaardelijk. Hij heeft 2 weken gezeten, dus dat betekent dat hij morgen terug mag keren naar zijn familie. Hij zal daarna ook weer terugkeren naar Nederland. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te cu setor de noche para turno serviço nang of patrão cita. Se você traz cita para Sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós, vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. Twee Curaçaose mannen van 19 jaar zijn gisteren veroordeeld tot 20 jaar gevangenisstraf. De rechter vindt het onomstotelijk bewezen dat de 2 verantwoordelijk zijn voor de moord op Trevor Welvaart in de Kaya Berom vorig jaar. Ook zouden ze verantwoordelijk zijn voor een poging tot moord op 2 andere mannen in 2021. De advocaat van de mannen had gevraagd om het jeugdrecht toe te kennen op de 2, maar de rechter zag daar geen aanleiding voor. Volgens hem zijn de 2 verantwoordelijk voor hun daden en moeten ze voorlopig de gevangenis in. Het aantal jongeren dat op Curaçao is gevaccineerd tegen COVID is niet hoog. Maar 38% van alle jongeren tussen de 12 en de 17 jaar is 2 keer gevaccineerd tegen COVID. Op Aruba is dat aantal 60%, op Bonaire 62%. Op de bovenwinden liggen de aantallen nog verder uit elkaar. Op Sint Maarten is maar 25% van de jongeren gevaccineerd. Op Sint Eustatius is 29%, maar op Saba is 94% van de jongeren gevaccineerd tegen COVID. Het toerisme trekt weer aan op Curaçao en daarmee ook de economie. Curaçao moet deze periode van herstel benutten om de economie structureel te hervormen en duurzaam te versterken. Dat zegt het College Financieel Toezicht. Het CFT heeft de afgelopen periode gesprekken gevoerd met de Curaçaose regering. Volgens het CFT is de economie aan het herstellen, maar blijven de uitdagingen voor Curaçao groot. Als gevolg van een onderzoek naar drugs op Curaçao is gisteren een 26-jarige man aangehouden. Dat gebeurde door de politie in Bandabau. Volgens de politie is de man verantwoordelijk voor 775 marihuana-planten die ook in beslag zijn genomen. De man zit voorlopig vast. De extra meldt dat Remco Bicentini nog steeds geïnteresseerd is in de positie van bondscoach van Curaçao. Ook binnen de bond FFK zal er interesse zijn om Bicentini terug te laten keren. Vorig jaar ging het mis toen de bond Guus Hiddink wilde aanstellen en geen gebruik meer wilde maken van Bicentini als hoofdcoach. Daarop vertrok Bicentini, die nu werkzaam is als assistentcoach van Canada. Maar beide partijen zouden toch willen werken aan een terugkeer van Bicentini, die het heel goed heeft gedaan als bondscoach van Curaçao. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.